In een waterrijke provincie als de onze is er altijd wel een overkant. De overkant, waar je alleen maar kan komen via de brug. En daar hebben we er nogal wat van. Tijd voor een aflevering over bruggen. Maar deze is niet Zeeuws, denkt u misschien? Toch wel. Het is 1978 en in de monding van de Oosterschelde zijn op het werkeiland Neeltje Jans de werkzaamheden gestart voor de bouw van de stormvloedkering. Voor het dagelijks vervoer van de 1200 mensen die er werken en voor de aanvoer van bouwmateriaal hebben ze een tijdelijke brug gebouwd. Deze werkbrug verbindt Schouwen met het werkeiland Neeltje Jans en is 3 kilometer lang. De bouwkosten bedragen 78 miljoen gulden. Als de stormvloedkering af is, worden delen van de brug verkocht en naar Bangladesh versleept. De andere Zeeuwse bruggen zijn allemaal gebleven, bindende elementen met ieder een eigen verhaal. Het is 1928 en de Tolse brug over de Eendracht is bijna klaar. Het eiland Tolen zal vanaf nu voor het eerst verbonden zijn met het vasteland. Onder de brug in aanbouw zien we hoe de Tolenaren voordien naar de overkant gingen, met een overzetveer. Vanaf 10 oktober dat jaar wordt het allemaal makkelijker. De overkant is nu een stuk dichterbij. Die dag trekt heel Tolen voor het eerst de brug over. In de voorste gelederen de notabelen. In hun kielzog de muziek, met daarachter het gewone volk. En kijk eens hoe blij ze wel zijn. Voor de schippers van het overzetveer zal er ander werk gezocht moeten worden. Zo'n bouwwerk, dat voornamelijk van ijzer is gemaakt, vereist het nodige onderhoud. In de strijd tegen roestvorming moet het regelmatig geschilderd worden. Filmer Wim Cornelissen uit Tolen klimt eind jaren 30 naar boven om deze mannen en hun werk te vereeuwigen. In de zomer van 1938 toont dezelfde Wim Cornelissen ons de brug in volle glorie als hij met de bejaarden uit zijn stad een dagje erop uittrekt. Hun doel is de Walcherse kust en op hun weg liggen verschillende bruggen. Zuid-Beveland door met de Vlakenbrug, rechts het brugdeel bestemd voor de treinen, dat is dan nog in aanbouw. Op een foto uit 1936 zien we de spoorbrugdelen in aanbouw op het Vlissingse Scheldeterrein. In 1938 wordt deze nieuwe brug opgeleverd. Een lang leven is deze verbinding echter niet gegund. 2 jaar later breekt de oorlog uit en Nederlandse soldaten blazen de brug op om de oprukkende Duitse troepen tegen te houden. Tijdens de oorlog is de brug gerepareerd, maar bij de nadering van de geallieerden in 1944 zijn het de Duitsers die de brug opblazen. Beelden van 28 oktober 1944. Geallieerde troepen veroveren de brug en steken het kanaal over. Als Toon Martens in 1947 met zijn Zuid-Bevelandse familie op stap gaat, maken ze een stop bij de Vlakenbrug. Er wordt gewerkt aan de restauratie van de brug. Er ligt een tijdelijke verbinding, een zogenaamde Beliebrug. Daaronder de wrakstukken van de oorspronkelijke Vlakenbrug. Eenzelfde catastrofe voltrok zich rondom de brug van Tolen. Op 13 mei 1940 zijn het de Nederlandse soldaten die hier de brug opblazen in de hoop de Duitsers van Tolen te kunnen weren. Tevergeefs zal blijken. De brug is in 2 stukken gebroken. Naast de opgeblazen delen wordt er een houten noodbrug gebouwd. Fietsers en voetgangers kunnen zo heen en weer naar het vasteland. De firma Kloos uit Ridderkerk mag met instemming van de Duitse bezetters de brug provisorisch herstellen. 4 jaar later is dezelfde firma weer ter plekke. Op 30 oktober 1944 hebben Duitse terugtrekkende troepen op hun beurt de brug opgeblazen. De brug is nu in 3 stukken gebroken. De Tolenaren volgen de vorderingen van de herstelwerkzaamheden op de voet. Voor wie naar de overkant wil, is er een tijdelijk overzetveer.
Het is behelpen. Groot is dan ook de vreugde als op 10 oktober 1947 de brug wordt heropend. De Tolenaren maken er die dag een waar volksfeest van. Voorafgegaan door vrolijk spelende leden van Concordia zien we als eerste de notabelen over de brug gaan. Daarna het gewone volk, lopend en rijdend. Groot is de blijdschap. Opnieuw verbinding met het vasteland en geen oorlog meer. Fraaie beelden van de Soeburgsebrug in 1935. Omdat een brug altijd naar de overkant leidt, is het niet verwonderlijk dat in tijden van oorlog bruggen onklaar worden gemaakt om naderende vijanden de pas af te snijden. In Soeburg hetzelfde verhaal. Beelden uit 1945. Geen brug meer, wel een pont. Je komt er niet zomaar aan die overkant. Van de passagiers wordt een eigen inbreng verwacht. Wat een feest als in 1947 de brug wordt heropend. Achter de muziek de uitgelaten Soeburgers die voortaan weer onbelemmerd naar de overkant kunnen. Deze Soeburgse brug zal tot in de jaren 70 een belangrijke ader voor alle verkeer tussen Oost- en West-Soeburg zijn. Zo kunnen in de jaren 60 de auto's vanaf de Nieuwe Vlissingseweg zo de smalle brug oprijden. Als dan de brug na het passeren van een boot weer open gaat, is het ringen geblazen. Gelukkig voor de Soeburgers komt er aan deze gevaarlijke situatie in 1978 een eind. Iets verder naar het zuiden in het kanaal door Walcheren bouwen ze een half hoge brug, de Sloepbrug. Die wordt dat jaar begin juli feestelijk geopend. Geen stress of verkeersdrukte in 1957, als de familie Priester in het Goese Havenkanaal de brug van Wilhelminadorp nadert. Het openen en sluiten van de brug is hier puur handwerk, verricht door de brugwachter. Voor de Tweede Wereldoorlog worden vrijwel alle bruggen in Zeeland handmatig geopend en gesloten. Dat geldt ook voor de Middelburgse Stationsbrug die we hier in 1936 naderen. We hebben pech. Een aantal Arnhemuitse vissers wil naar huis. Niet echt een straf om dan even te moeten wachten. De Middelburgse Stationsbrug is een flinke draaibrug die door meerdere brugwachters tegelijk bediend moet worden. Als zij hun werk gedaan hebben, kunnen we verder. De brug over, naar de overkant. De brug, een onmisbare schakel als de overkant je doel is.